Ja, kom ons begin om die jaren vast te maken. Dit is weer gewoon het only pink. Pink is mijn favorite color. En beers en rooi. En zwart en wit en oranje en geel. Ja, ik weet niet wat ik te kiezen aan. Zo met die lint dan ga ik weer haar vastmaken. Zo. Dan ga ik hier tot zo afzes. Daar was ik. En zo 9 uur. Daar was ik. En daar slaap ik. Een beetje. En daar sta ik op 10 uur. Nee, ik sta 1 uur op. En ik heb mijn alarm stel ik 1 uur. Sta ik 1 uur op. En dan leer ik verder tot zo 5 uur. Dan slaap ik. En dan morgen leer ik weer verder bij de school. Ja. Zo, ik gooi het jaren voor het toe. Zo ja. Ja, van nou moet ik eerst leren in mijn voorleidingsatie. We zitten bijna op 58 en ik heb dit op 100 gekomen krijgen. Zo, nou moet ik het eerst niet zetten en dan als ik klaar geleerd heb, dan ga ik weer opkomen. Bye.